Hij werkt er ietsje iepen een vreten midje onder het oog van tientallen taskagers de vernijde cadeauwinkel De Sniepel in het Hetje van Dokkum. Na een grote verbouwing is de winkel nou weer iepen. Achteraf is het allemaal snel gegaan. Een collega van mij die had het idee om alles mooi op te pimpen, dat het weer hip en fris was. En dat was eind vorig jaar. En toen heeft ze ideeën gezocht. Wat willen we, wat is mooi. Plaatjes van internet. En we hebben iemand gevraagd om dat te maken. En die heeft dat heel knap vanaf die paar plaatjes gemaakt. Wat voor jou zelfs het mooiste plakje worden? Nou, wat ik heel mooi vind is die muur, die oude muur, dat die meer aandacht heeft gekregen. Ook heel mooi is de kunsthoek, dat hing er tussendoor. De kunst heeft niet zo'n eigen hoek, dat komt ook heel mooi uit. En ik vind deze wand ook erg mooi. Ja. Zet ze er maar op. Ineke. Yvonne. Nou, achter is echt wel leuk. En hier ook wel de meidje al hier van eigenlijk toen is 15 geweest al hier en mijn meidje al hier, dus ja. Dat de winkel 2 weken dicht moest, wie voor een aantal meiwerkers dreig. Maar ze zijn al jaar wel heel blij dat ze nou weer aan het werk kunnen. Het geeft ook weer een nieuwe dynamiek. Je bent samen bezig. Ze hebben ook geholpen met dingen verven, het inpakken, het weer uitpakken. Dus ja, voor sommigen is het heel spannend, maar toch ook wel weer heel leuk. Maar we hebben de klanten wel gemist, dat wel. Het was wel stil.